Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedoder. In dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over de 2 KLM-landingen op Bonaire. We beginnen onze uitzending met Esther Meijer van CBS. Op Bonaire waren consumentengoederen en diensten in het tweede kwartaal van 2019 met 1,1% duurder dan een jaar eerder. In het eerste kwartaal betaalden de consumenten 0,7% meer dan een jaar daarvoor. Dit meldt de CBS op basis van nieuwscijfer van consumentenprijzen. CBS publiceert elk kwartaal een consumentenprijsindex, wat er met de prijzen is gebeurd in de afgelopen kwartaal. Dit doen wij door middel van een waarneming. Elke maand nemen wij een aantal producten en diensten weer. Dat kan zijn producten bij de supermarkten of dat kan diensten zoals verzekeringen of kinderopvang. We hebben ongeveer 5000 producten en diensten die waargenomen worden. En gebaseerd daarop kunnen wij een kwartaalcijfer publiceren. Als we kijken naar het tweede kwartaal van 2019, dan zien we dat de prijzen zijn gestegen met 1,1% in vergelijking met het tweede kwartaal 2018. De gemiddelde prijsstijging wordt veroorzaakt het meeste door een stijging in voedingsmiddelen en elektriciteit. Wij zien dat vers fruit in het tweede kwartaal van 2019 ruim 22% duurder was in vergelijking met het tweede kwartaal 2018. Ook verse groenten is gestegen met 4%. Tweede kwartaal 2019 in vergelijking met een jaar eerder. We moeten erbij vermelden dat dit de eerste keer is sinds 2010 dat CBS de prijswaarneming doet, dat de prijs van verse groenten en fruit zo hoog is, zoveel is gestegen. De prijs van elektriciteit is in het tweede kwartaal gelijk gebleven aan de prijzen van het eerste kwartaal. Maar er is toch wel een stijging van 8% in vergelijking met een jaar eerder. De informatie is te vinden op onze online database opendata.cbs.nl. Tevens hebben we ook al onze nieuwsberichten, die zijn ook weer te lezen op www.cbs.nl/Caribisch Nederland. En we hebben ook een Facebookpagina, Statistics Caribbean Netherlands. En we nodigen iedereen uit om die te bezoeken en te liken, waar we vaak leuke weetjes publiceren en waar iedereen op de hoogte kan blijven van onze nieuwsberichten. Onlangs merkte Sinape dat het steeds gevaarlijker is geworden om mensen in de landingzone bij No Name Beach te laten en te lossen. Om het veiliger te maken heeft Sinape de landingzone meer naar het westen verplaatst dan de voormalige landingzone. Sena Cecilia vertelt meer. Yes, recently this week, actually this Monday, we changed the location of the landing zone. For everybody that visits Klein Bonaire at the No Name Beach, we have an area where boats are allowed to get more closer to the coast and drop people off and pick people up. So we changed this location, seeing that it was getting unsafe, boats were getting broken because of the location. So we send it more to the west of the No Name Beach. It is visible by 2 white buoys at the moment. We are changing that and making it more obvious that it's the landing zone. But at the moment, if you go to Klein Bonaire, you see the 2 white buoys. There is where you have to be to use the landing zone on No Name Beach. First thing we check is the area. We took a couple of dives with the rangers and saw what is under there. Is it sandy enough? There's no rocks that will be to prevent that boats are getting in trouble or being scraped. Anything, we checked everything in the marine park first, and then we changed the locations. The tour operators were noticed that there was work being done and that the location of the landing zone was changed. Afgelopen maandag ontving Bonaire 2 KLM-vluchten op 1 dag. NOS TV heeft het volgende reportage.
Afgelopen maandag 29 juli ontving Bonaire 2 KLM-vluchten op één dag. Wat was de reden hiervoor? Onofficiële informatie zegt dat de KLM-vlucht van zondag 28 juli een emergency landing deed in Portugal vanwege een zieke passagier op de vlucht. Bij de aankomst op Portugal konden de crewleden van de KLM niet verder wegens de maximale vlieguren die ze hadden. Daarom waren er op maandag 29 juli 2 KLM-vluchten geland. Eén om 5:20 en de andere om 6 uur. Notitie aan TV was ter plekke tijdens deze drukke middag op de International Airport van Bonaire. De airport stond vol auto's en familieleden en vrienden waren daar om de passagiers te verwelkomen. De Bonaire International Airport was heel druk, maar alles liep netjes in orde. Voor Bonaire Journaal, Brecht Koedoder. Wij gaan in de reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij Bonaire Journaal. Notitie aan TV is gesprek gegaan met mevrouw Maria over haar geiten die vergiftigd en aangereden werden op het terrein van de landfill. Mevrouw Maria vertelt haar ervaring. Met eigen ogen heb ik op 26 januari gezien hoe een man met zijn bulldozer op het terrein van de stortplaats op het scheiten inreed om ze weg te jagen. Toen de kudde thuis kwamen zag ik dat er 20 tot 26 geiten ontbraken. Sindsdien bleef ik de zaak in de gaten houden. Anto me bin to man not ko e senhora abini etame bini drenta den e cabrito na que da para un rato. Een andere keer toen mij de geiten op landfill bij Washikemba aten, deze bleef in de achteruitspiegel kijken. En ik keek richting de kudde. Ze reed achteruit weg. Ze zag ik een medewerker van Celibon in een voertuig stoppen bij de kudde. Volgens mij was ze aan het pauzeren. Vervolgens zag ik een grote geit opstaan en die viel weer neer. Toen ik ging kijken wat er aan de hand was, zag ik die gewond was aan zijn rechterkant, waarvan die ook een gebroken poot had. Ik nam hem mee. In de avonduren stierf die. Vanaf toen ging ik constant controleren. Om voor minder overlast te zorgen laat ik mijn geiten pas rondom 3 uur in de middag los. Dezelfde medewerkster rijdt hard als ze de kudde zien. Het viel me op dat als de geiten terug naar huis komen, komen ze gewond, met gebroken rug, om zo na 1 of 2 dagen te sterven dier. Ik heb contact opgenomen met de politie. Dit heb ik gedaan omdat het mij opgevallen was dat op de stortplaats veel van mijn geiten vergiftigd of dood waren. Bovendien viel me ook op dat er elke keer thuis 2 geiten dood gingen. Daarna een keer op zaterdag en zondag zag ik 4 geiten liggen. Ze waren nog niet dood. Já domingo me volve tomar nota me 4 vezes dormia bom na nota tá morta ainda assim
Pero, isa bom. Ik vroeg me af wat er aan de hand was en toen begreep ik dat ze vergiftigd waren. Antori e polícia vai verdade lá subir terreno na landfill. Na asaka e potreat nan tawata basta besia. Riba dias. Ik heb foto's gemaakt van de geiten. Dit waren er veel beesten, meer dan 15. De politie heeft ook foto's gemaakt zowel op de zoekplaats als thuis. Thuis waren er ook veel dode geiten, 120. In totaal waren er 220 geiten die dood waren op landfill en niet thuis doodgingen. Toen er geen verandering hierin kwam en mijn geiten doodgingen, had ik weer de politie gebeld om te vragen of ze met de directeur van Celibon wilden praten. Hierna is het bijna 4 weken dat het prima ging. Cultura coisa vai bom mês. Me aquela perdida para motivo com minoti e força financeiro para me pouar. Ik zit al 30 jaar zo, omdat ik niet financieel sterk ben om een advocaat in handen te nemen. Bovendien begreep ik dat de advocaten ingekocht zijn door Celibon. Então me tá queda de casa que até agora aqui. É situação não triste que passa. Lo que comida pedir para não mexer com nada mais. Dá não que pick up niet vem nada. Vorige week maandag is er een greppel gegraven. Als een geit hierin valt, kan hij haar poot breken en doodgaan. Dit geldt ook voor een ezel. Eerder hebben we ezels met gebroken poot of dood daar aangetroffen. Mijn geiten lopen rond bij Washikemba die volgens de wet bestemd is waar geiten kunnen lopen en eten. Er zijn 3 plekken op Bonaire waar dit volgens de wet mag. Dit zijn bij Labra, Washikemba en Roy Lamunchi. Celibon reageerde de volgende dag op de klachten van mevrouw Murillo en neemt de pers mee naar de landfill om te laten zien hoe de geiten van mevrouw Murillo alle soorten vieze dingen at vanuit het vuil die weggestort werd. Over de hele wereld zijn rangers vooraan in de strijd om ons natuurlijk erfgoed te beschermen. World Ranger Day biedt een kans om hun vitale werk te ondersteunen. De dag is er ook een gelegenheid om hulde te brengen aan de rangers die hun leven hebben verloren in de uitoefening van hun plicht. We spreken met Arjen de Wolf. Ja, elk jaar op 31 juli vieren we World Ranger Day. Dat gebeurt rond de wereld. En wij hebben hier vanmorgen bij Stinapa even kort, want we houden het park natuurlijk gewoon open vandaag, ook op deze feestdag van onze Rangers. Hebben we even een korte gezellige bijeenkomst gehad waar we onze waardering hebben getoond ook voor het toch soms moeilijke werk dat Rangers moeten doen. Het gebeurt op allerlei plekken in de hele wereld op dit moment. Dus het is niet alleen een dag van feest vieren. Het is ook een dag van memorie. Het herinneren van collega's die voor hun werk in de afgelopen jaar zijn gestorven. Want rangers in de hele wereld doen moeilijk werk. Als je werkt in een nationaal park waar bijvoorbeeld heel veel delfstoffen zitten, die mensen graag willen hebben, dan moet je de natuur daartegen beschermen. Als er dieren op uitsterven staan, dan moet je de dieren beschermen tegen mensen. Dat is niet overal in de wereld makkelijk. Dus er overlijden gewoon echt ook rangers door hun werk en ook daar hebben we even bij stilgestaan vandaag.
dat je van natuur houdt. Hè. We hebben hier op Bonaire een marinepark en een landpark. Het is dus best belangrijk dat je geïnteresseerd bent in de natuur. En ook geïnteresseerd bent in het zoeken van de balans tussen natuurbescherming aan de ene kant. En het toestaan van verantwoordelijk gebruik van onze nationale parken door toeristen, door de gemeenschap aan de andere kant. Het tweede is, Stinapa beheert natuurlijk niet de nationale parken voor zichzelf. Wij beheren onze nationale parken in het belang van de Bonaireaanse gemeenschap. Dus je moet ook wel gevoel hebben voor de gemeenschap zelf. Ja, en je moet van praktisch, dagelijks, heel afwisselend werk houden. En als je daarvan houdt, ben je een goede kandidaat om bij ons ranger te worden. Ja, nou ja, het werk van rangers wordt gewoon elk jaar belangrijker. Je ziet dat door klimaatverandering, door het stijgen van de zeespiegel, door de ontbossing die we zien op het eiland, het uitsterven van bepaalde diersoorten, dat het werk dat een ranger doet, elke dag in de frontlinie van de bescherming van onze natuur, in het belang van de gemeenschap, elk jaar belangrijker aan het worden is. De Arubaanse onderwijsminister Rudy Lampe adviseert jongeren die in Nederland gaan studeren om een opleiding in het Engels te volgen. 178 studenten in de volksmond Bursalen genoemd stapten deze week in het vliegtuig naar Nederland voor hun vervolgstudie. Wat vinden zij van het advies van de minister? Caribisch Netwerk. Sayan Simmons. Niles Tani. Jordan Hars. Wij studeren biologie docent. Mechanical Engineering naar TU Delft. Natuurkunde. Hoe is je Nederlands? Ongeveer, nou, het is wel goed. Het is redelijk, zou je zeggen. Goed. We zien. U heeft de minister hier gezegd, als tip voor de studenten die naar Nederland gaan, om juist je studie in het Engels te gaan volgen. Wat vind je daarvan? Eigenlijk wel, ik zou het makkelijker vinden, maar ja, ik zou terug willen komen, dus Nederlands zou het beste keuze voor mij zijn. Het zou, ik denk, handig zijn voor een paar mensen, omdat het is meer thuistaal voor meer mensen. Maar ik denk voor mij, mijn studie is heel technisch en ik heb natuurkunde en die termen allemaal in Nederlands al geleerd. Ik spreek beter Engels, maar ik vind dat als het tweede, derde jaar is de stof meer in Engels en Nederlands heb ik gezien. Maar denk je wel dat het voldoende is, dat je hier voldoende les hebt gekregen en voorbereid bent om daar het allemaal goed te kunnen doen? Nou, we zijn wel goed voorbereid, maar we praten het Nederlands niet elke dag. Dus wij zijn echt achter in de taal. Maar voor de rest zijn we wel voorbereid, we zijn op niveau. Maar bij het spreken valt het echt een beetje niet zo goed. Ik zou niet zeggen bijles, maar ik heb een paar vrienden die al mijnzelfde studie al hebben gedaan. Ze zitten in het tweede jaar. Of gewoon mensen die ik zou vertrouwen om mij te helpen, die hebben een goede kennis over deze technische aspecten. Het is 6 jaar in Colegio Urbano, dus ik denk dat is genoeg tijd om klaar te zijn voor dit nieuwe fase van je leven. The life or death battle on a rushing river in Des Moines, Iowa. Police officers fighting to rescue 2 people whose raft had capsized at the surging waters, then plunging them back under. Here's ABC's Alex Perez with the body cam tonight. Hold the light. Hold the light. The harrowing rescue captured on police body cam video. Don't let go! Watch as brave officers in Des Moines, Iowa battle a raging river to get 2 people to safety. Their raft capsizing. Using a rope, you can hear the officers struggling to hold on. Oh, get your head up! Like, give me some room. Don't pull me. Give me some. The man and woman in the turbulent waters near a dam desperately yelling for help until police arrived. Raft upside down and 2 people stuck under the raft. Hey, stop, she's under! Stop! You can see the powerful current at the officer's feet. After a few nerve-wracking minutes, Get her! the officers are finally pulling them out of the water. David, a Good Samaritan was trying to help before officers arrived. Thankfully, those 2 people are okay. As for those officers involved, they dried off and went right back to work that night. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Ik ben Brecht Koedoder. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.